Holtere voor Hai Rongen. Record aantal hoogheden op de Meent. Het is vandaag 18 februari, dit is het Pelemaasjournaal. Maandag 24 februari om 10:30 opende Tweede Kamerlid Mona Keizer en oud-Tweede Kamerlid Ger Koopmans het campagnehuis van het CDA Venray en de Passage 4 in Venray. Na het openen van het campagnehuis brengt zij met CDA-leden uit de gemeente Venray een bezoek aan wijkcentrum Het Schupke in Veltum, waar zich ook het woon- en zorgcentra De Mulder bevindt. Wonen Limburg heeft samen met Stichting Wijkcentrum Veltum, Menzana, dichterbij, de zorggroep en Spring Kinderopvang het gebouw gerealiseerd met de bedoeling dat er voor en door wijkbewoners activiteiten tot stand komen. Maandagavond kreeg Hai Rongen uit Oerlo het Holtere toegekend. Rongen was zelf niet aanwezig in de rooierie om deze bijzondere onderscheiding in ontvangst te nemen. Om die reden kregen de vorst, prins en voorzitter van de Spurriemuk de onderscheiding mee om deze in Oerlo te overhandigen. Het Holtere toegekend aan Hai Rongen uit Oerderen. Namens Hai Rongen allemaal bierstig bedankt. Deze felbegeerde prijs in ons bezit in Oerderen, daar zien we natuurlijk hartstikke grots op. Wij binnen als Oerderen zien namelijk host nooit wat. Dus iedere prijs die wij met kunnen pakken, die pakken wij heel graag met. En in een dorp dat leeft, er werden blunders gemaakt. Dus Oerderen leeft. Dank jullie wel allemaal. Het Holtere is de onderscheiding van de Pielhaas voor de grootste misser van het afgelopen jaar. Gerry Peters legt uit waarom deze dubieuze onderscheiding is toegekend aan Hai Rongen. Nou, Hai Rongen van Stichting Alt-Oerderen heeft het Holtere ontvangen. Hij heeft een oproep gedaan dat hij van een x-aantal jaren de prinsen wil weten, de foto's wil hebben. Maar zoals in het boek staat van de Spurriemuk, waar hij te raden hij kunnen gaan. Hij die natuurlijk geweten dat die prinsen steeds dezelfde waren. Dat er alle jaren dezelfde is geweest, dus dat er helemaal geen nieuwe prinsen waren. Sinds 1951 is Oerderen pas begonnen met jaarlijks een nieuwe prins. Dus als hij even een overvraag had gedaan bij de Spurriemuk, had hij een hele hoop oproepen in de media kunnen voorkomen. De andere genomineerden waren de gemeente Venray voor het plaatsen van 2 tegenstrijdige verkeersborden bij het fietspad nabij het Nassauplein en de commissie Liedje van de Pielhaas voor de perikelen rondom de uitslag van het Liedjesfestival afgelopen september. Het spulleke werd dit jaar voor de 22e keer uitgereikt. Dit gebeurde tijdens de presentatie van de carnavalskrant van de Pielhaas. Die krant heeft dit jaar als thema reizen. De Vastelavondskrant zit dit jaar in het thema van reizen. Dus we nemen de hele Raad van Elf, we nemen de vakantieergernissen mee. We hebben leuke tips voor de vakantiegangers. En dat is dit jaar het thema geweest van de uitreiking van de krant en het thema van de krant. Het eerste exemplaar werd uitgereikt aan de prins van de Pielhaas. Prins Bart en zijn adjudanten waren zeer tevreden met het resultaat. Fantastische krant met schitterende pletjes en uiteraard mooie teksten. Heb je nog iets gezien wat jou speciaal aanspreekt? Ja, ik zie zoveel mooie foto's van vroeger, van nou. Dat doet me echt deugd. Echt fantastisch om te zien. Super. En waar ga je de krant straks lezen? Nou al. En als ik daar thuis ben, ga ik hem helemaal doorspitten. Ik heb er echt nou al zin in. 2 van de samenstellers van de krant, Barto Hulleman en Paul Rutte, kregen bovendien de verenigingsmedaille overhandigd voor ruim 11 jaar vrijwilligerswerk bij de Pielhaas. Donderdagavond om 7 uur start Pelemaas TV met een serie politieke programma's in de aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen van woensdag 19 maart. Op 4 donderdagen komen de 8 lijsttrekkers aan bod in een tweegesprek aan tafel. Met als afsluiting het grote lijsttrekkersdebat. Dat wordt uitgezonden op zaterdag 15 maart. In de eerste uitzending van Venray Kies 2014 kruisen Carla Brugman, PP2 en Jan Lone, CDA, de degens met elkaar. De debatten staan onder leiding van presentator Stan Verhaag. In januari werd al bekend dat er dit jaar 5 prinsen met de naam Bart zijn uitgekomen in gemeente Venray, waarvan 2 van carnavalsvereniging Knulke in Leunen.
Ook op de basisschool van Leunen doet zich een bijzondere gebeurtenis voor. In tegenstelling tot vorig jaar is het jeugdcarnavalstrio van carnavalsvereniging Het Knulleke niet gekozen uit leerlingen van de middelbare school, maar uit leerlingen van groep 8. Ook het jeugdtrio van Heide zit in dezelfde groep. En vandaag kwam daar het schoolkwartet van de basisschool bij. Hierdoor zijn er in totaal 10 leerlingen uitgeroepen tot prins, prinses, vorst of nar. Wie kan mij vertellen waarom wij hier zijn? Prinses Sophie. Omdat we allemaal in één klas zitten en het zijn er superveel. We hebben 3 prinsen in de klas en 3 vorsten, 3 narren en 1 prinses. Het is voor het eerst dat deze gebeurtenis zich voordoet. Hierdoor hebben de prinsen een bijzondere taak. Daarbij hoort natuurlijk een bijzondere leus. Met 2 Hendricks aan het top wordt deze carnaval maar top. Alaaf. Nou, even niks met ballen, want deze carnaval gaan we knallen. Alaaf. Op vrijdag 28 februari viert de school 's ochtends carnaval en zijn er dus 3 prinsen die voorop gaan. De grote prinsen van Leunen en Heide zullen daarbij ook aanwezig zijn. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. En donderdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het regenachtig. Overdag is het bewolkt en blijft het kwik op zo'n 10 graden steken. Mogelijk valt er wel een bui en staat er een matige wind. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.